schudden. We moeten even los schudden. Oké, klas, we gaan even los schudden. Oké, het is niet moeilijk. Het is één woord. Je hoeft het alleen herhalen. Voor iedereen hoor. Voor, achter, links, rug. Iedereen denkt dat. Gaan we allemaal nog vredig doen? Is er vrede in de oorlog? Kijk, gewoon iedereen is op vrede, toch? Weet je? Zing dat. Zing dat, jongen. Ik heb een tandje in mijn hand, maar ik hoor jou. Alleen voor jou. Ik weet niks van admiraal, ik weet niks van de koning, ja. Ik weet alleen van de keizer, dus we gaan dat gewoon doen en gooi je maar gewoon erin. Ja, en shot, doen. Weet je, kijk, ik weet niet aan wat het ligt, weet je, maar ik heb gehoord dat Breda fucking gezellig is. Weet je? Ik heb gehoord dat Breda fucking gezellig is. Maar nu hoor ik wel een beetje lawaai, maar ik weet niet of het die mannen zijn of die dames. Oh shit, Ik denk dat we even moeten checken wie het meeste lawaai hier maakt. Oké. Praat jij met de mannen, ik praat met de dames. Oké, laten we met die mannen praten. Mannen, luister nou, zie veel dames. Volgens mij zijn we in de minderheid. 20 boys, 20 mannen. Van jij niet. Oké.
op dit soort momenten moet je ze niet meer vragen. Weet je zo? Omdat de dames wel laten zien waar ze zijn. Begrijp je? Let op, kijk hier hoor. Alle dames, laat je horen! En ik heb gehoord dat mannen een hardere stem hebben. Kijk even of die mannen er nog zijn. Oké. Ik ga het snel doen. Ik ga de route voorzetten. Alle route, mannen, laat je horen. 2, 3, 4, 5, 6. Hey. Weet je wat we gaan doen? Je hebt gevraagd of alle Root Boys zich kunnen laten horen. Root Boys laten zich niet horen. Hey, weet je wat? Ik breng iemand nog op het podium. Dit is voor de dames. Jullie hebben het meeste lawaai gemaakt. Ja, dus ik breng iemand voor jullie op het podium. Let's do this. En ik vind het zo hard dat ik dit hoor. Wil dat je wat daar met mij komt. Niet moeilijk doen bij die bij mij zitten. Moeten mij aan als ik zo. Kijk ze naar het auto van. Man die heeft zwijgen dan weer. Dat is een beetje ook een werk uit te verlaten. Iedereen vindt het allemaal uit. Dus gaan we nou zo baby zijn. What? Guys, baby. Ik wil er hebben en drummen en zoek alleen uit te stemmen. Niet op te stemmen, dus ik kijk niet. We gaan aan dit succes in het zevende, een van de achterland en 6 en 1, 10 cijfers baby, ik trap niet, filter, bla bla, keizer, wat ik net denk, ik zei geloven baby, dat ik alles wat ik zei, nee, als je dat niet begrijpt, wat ik net zei, baby, ik zei het niet, nee, maar ik weet het, ik kan, je hebt mijn cijfers, dus ik weet het, maar ik kan, en aan die andere wijze, zelfs hij is van jou onder de dus je weet het, dat ik kan, ik wil je hebben en klemmen en zoek alleen en bestellen, niet op te stemmen, dus ik kijk, DJ Dorkshot. Alsjeblieft, breng de laat horen voor DJ Dorkshot. Dit is mijn neef, Roots, back up. Breng de laat horen voor Roots. En dit is mijn neefje, niet de koning, niet de admiraal, niet de president, maar de bloedklaar keizer. Dus breng de laat horen voor keizer.
Hawaii. Allerbelangrijkste, als jullie het allemaal niet horen, stonden wij voor de lege zaal. Dus sowieso, Breda, laat je horen!